mooi kleurke. Romke, Tomke en Cornelia ben in een huis. Mij we mij die naar je puzzelbordje, Cornelia? Goed, ik zal hem uit de kast krijgen. Romke en Tomke gaan bij de tafel zitten. Op de tafel staat een grote vaas met bloem. Die blom niet mat aan de kant, dan hebben we meer romte. Tomke steekt zijn handje uit. Hij griept naar de vaas. De vaas klettert om. Oeh, het wetter streamt bij de tafeldel. Kom gauw, Cornelia! De vaas valt om! Hey, ik zal gauw een doekje krijgen. Cornelia draaft naar de keuken. Tomke krijgt de vaas en zet hem oerijn. Oh, de vaas is glad. Heel glad. Bats! Daar leidt er op een vlier in wel 100 lietse stikjes. Cornelia jet het. Ze draaft naar de tafel toe. Wat is dat? Oh, mijn mooie vaas. Heel stikken. Hoe kan dat? Hij stond vallen, litten Tomke. Nee, hij voelt zomaar van de tafel, Cornelia. Dat kan het. Hij lei eerst midden op de tafel. Dat had ik zelfs zien. Tomke krijgt een hele reerde holle. Dan begint het te goelen. Hij die het net bezien, Cornelia. Die stomme vaas voelt samen uit zijn handen. Is dat zo, Tomke? Ja. Hij was zo glad en dan wil ik hem recht zetten. En Stil maar je, Tomke. Het wie de vaas is komt. Net meer goelen, Tomke. We laten alle jewelers het vallen. Ik zal het gauw oprijden. ja. Cornelia vaagt het glas in een tuugblikje en ze dwaalt het wetter op. Zo. Romke zocht heel tijd naar Tomke. Dan zaait er... Dat is gek. Nou is die holle weg gewoon, Tomke. Hoe dacht je dat, zo'n reerde holle maatje? Wat bedoelt Romke? Oh, ze krijgt hier stoos een hele reerde holle. Hoe dacht je dat? Dat weet ik net, dat gaat vanzelfs. Ik wil extra reerde holle. Romke stint. Hij blaast de wangen op, maar het hier op zijn holle wordt net reed. Ik wil een reerde holle. Maar het wil net. Romke rent de kamer terug. Hij zieket en dan... Na een skofke komt er weer bij de tafel. Tomke, nou heb ik echt reerde wangen. Daar stiet het Romke. Mijn 4 reerde wangen. Wangen met eierstrepen en stippen. Romke, Wat is nou weer dien? ik kan echt een reerde kleur krijgen, just wel. Krijg dat jij? Of waar hast dat mij dien? Maar een reerde viltstift. Knap, hè? Gekke hoen. Dat wil Rommers haast net weer Dat wil ik net. Ik wil het er altijd op houden. Hé? Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voort ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.